नबियों के सरदार मोहम्मद, नबियों के सरदार। अल्लाह अल्लाह उनकी मोहब्बत खुद है खुदा को दीद की हजरत, दीद की हजरत। खालिक के दिलदार मोहम्मद, खालिक के दिलदार। नबियों के सरदार मोहम्मद, नबियों के सरदार। En ook een boodschap aan u allen. न घबराओ मुसलमानों, खुदा की शान बाकी है, खुदा की शान बाकी है। अभी इस्लाम जिंदा है, अभी कुरान बाकी है, अभी कुरान बाकी है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम व सल्लु अलैहि। Van deze plaats uit wil ik allereerst beginnen om mijn eerwaarde broeder Shaif te feliciteren met het feit dat hij vandaag ook de geboortedag mag herdenken van zijn geliefde dochter. En we doen de dua dat Allah subhanahu wa ta'ala hem en zijn familie ook nog heel veel jaar goede gezondheid mogen schenken. Aan de andere kant wil ik ook mijn dochter, die eigenlijk morgen jarig is, maar je weet, onze dag begint al bij zonsondergang, dus zeggen we eigenlijk al, vandaag de dag is al begonnen. Ik wil haar ook van deze plaats uit nogmaals van harte feliciteren. Het gaat niet om het vieren van een verjaardag, maar nog meer aan het feit dat wij erbij moeten stil blijven staan wanneer wij een heugelijk feit herdenken, dat wij eraan moeten denken dat ons leven steeds korter en korter wordt, vooral bij dit soort gelegenheden. En ongeveer een maand geleden ben ik erover gaan nadenken en zeggen van hey, mijn dochter wordt 20 jaar, dat is toch een getal. Dat zou op zijn plaats zijn, geheel op zijn plaats, als ik iets doe waaraan ze veel meer geeft dan een geschenk. En dat is de Koran proberen uit te lezen op haar naam. Maar natuurlijk met de intentie dat ook mijn moslimbroeders en zusters die ons voor zijn gegaan, die in de burger zijn, in de wereld zijn, dat zij ook een profijt van kunnen trekken. Ook onze moslimbroeders en zusters die ziek zijn of problemen hebben, dat zij ook een profijt van kunnen trekken. Kortom, voor de moslim, de umma van Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. En ik ben begonnen daarmee om de Koran te lezen. Alhamdulillah, had het binnen korte tijd kunnen afmaken. En op een gegeven moment dacht ik van, laat mij toch nog iemand vragen om ook te helpen misschien. Want die laatste 5 paras kan ik snel lezen, de eerste 5 paras kan ik snel lezen. Dan moet een paar mensen nog vragen. Ik heb een paar mensen nog bijgevraagd en voordat je denkt is er een tweede Koran bijgekomen. Heb ik een tweede Koran uitgelezen. Met mijn broeders. Alhamdulillah. Op een gegeven moment heb ik Al-Hajj Verhaad. Het zou goed zijn als hij 3 Korans uit zou kunnen lezen. Dat zou heel veel zegeningen met zich meebrengen. Die Verhaad heeft me toegezegd, is goed, alhamdulillah. Ik zal mijn best doen om broeders te interesseren. En hij heeft toen gevraagd aan de groep van de Surinaamse Moslim Associatie om een aantal paras te lezen. En ook aan de broeders hier gevraagd om ook een aantal paras te lezen. Alhamdulillah, de broeders hier hebben 15 paras, als ik het goed heb, kunnen lezen of op zich genomen om te lezen. En de broeders van de Surinaamse Moslim Associatie hebben de rest genomen. Zo was een derde Koran uitgelezen. Subhanallah. Ik heb toen gedacht van 3 Korans, alhamdulillah, dat is bijzonder. Maar plotseling kwam er iets in mijn hoofd van, een hafiz is heel erg snel met het lezen van de Heilige Koran. Ik dacht, we hebben een hafiz hier op bezoek gehad. Laat mij dan ook even vragen. Misschien kan hij een paar paras voor me lezen. Misschien kan hij voor me lezen. En ik kan ook een paar paras lezen. Dan kunnen we weer een Koran uitlezen. Ik benaderde toen mijn eerwaarde broeder Faisal om Hafiz Saif te vragen, die hier ook afgelopen jaar de Tarawih namaz heeft geleid. En alhamdulillah, ik kreeg toen een telefoontje. Hafiz Saif gaat de hele Koran voor u uitlezen. Subhanallah, dat was dan de 4e Koran. Allahu Akbar. Ja, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. En plotseling
was nog wat tijd over. Ik dacht een paar paras thuis lezen. Een paar mensen nog gebeld. Kan je ook nog een paar paras lezen? Want misschien kunnen we een vijfde Koran uitlezen. En alhamdulillah, vandaag heeft Maulana Sayyid dan het laatste gedeelte van de vijfde Koran dat uitgelezen. We doen de dua dat Allah subhanahu wa ta'ala de zegeningen mogen zenden. De eerste plaats natuurlijk voor Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alle moslimbroeders en zusters van ons die ons voor zijn gegaan. De moslimbroeders en zusters van ons die ziek zijn, gezondheidsproblemen hebben. Natuurlijk voor de jarigen ook. Allah subhanahu wa ta'ala de jarigen ook nog heel veel jaren goede gezondheid mogen schenken. Zowel Shaif zijn dochter, zowel mijn dochter. En dat Allah subhanahu wa ta'ala ook mijn dochter mogen behoeden van problemen en mogen bijstaan in haar verdere leven. Dat was de boodschap die ik verder wilde geven. Ziet, wanneer je eenmaal begint, de rahmat en barakat van Allah subhanahu wa ta'ala is groot. Binnen een nota, binnen een maand zijn er 5 Korans uitgelezen. Of 5 keer de Koran uitgelezen. Laat me het zo zeggen, want 5 Korans is 1 Koran. De Koran is in zich 5 keer uitgelezen. En dat is een heel bijzondere daad. En dat kunnen wij als moslims proberen te doen. En nog meer dat onze broeders ook kunnen proberen om meer paras te gaan lezen. Of meer mensen kunnen lezen. Dan kunnen wij aan de broeder of zuster of familie helpen die misschien een gezondheidsprobleem heeft. Of misschien vraagt om dat er gelezen wordt voor mensen die overleden zijn. Dan zou dat heel goed werken voor de familie en voor de overleden. En ook de eenheid, de integratie zou hiermee daar echt bevorderd kunnen worden. Er is ook nog, vanaf gisteren, is er ook nog gedacht van als wij de Koran uitlezen, dan zou het geheel op zijn plaats zijn. En ook de route zijn naar Rasul sallallahu alaihi wasallam. En van gisteren tot vandaag zijn er 5500 keren de Roes Sharif gelezen. En dat Allah subhanahu wa ta'ala de rahmat bakat schenden voor Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. En de mensen die dat hebben gedaan, mogen Allah subhanahu wa ta'ala ieder die zijn of haar bijdrage heeft geleverd voor het lezen van de Heilige Koran. En ook voor het lezen van de Darood, mogen Allah subhanahu wa ta'ala deze mensen begunstigen met zijn genade en zegen. Amin, summa amin, wa ma alayna illa al-balagh.